Stelling 1. Friesland wordt net goed vertegenwoordigen in Den Haag. Komt beter. Iers. Nou, dat klopt het. Hoezo? Nou, Friesland wordt altijd wat achteraan staat. Het meeste doet zich al in het westen. En dan zit ik de meeste vertegenwoordigers. We hebben dat gevraagd aan ons panel en bijna de helft daarvan zegt... nee, wij krijgen eigenlijk niet genoeg aandacht in Den Haag, dus in de Nederlandse politiek. Dat er te weinig aandacht voor ze is, dat de belangen niet goed worden behartigd... en dat er in Den Haag eigenlijk, dat ze daar niet weten wat er leeft in Friesland. En daarna willen ze ook graag dat er meer Friese Kamerleden zouden zijn. Met Friesland gaat het goed, met Nederland een stuk minder. Friesland zit er wel woord voor, vind ik. Nee, ik ben net zo dat Friesland per se apart zijn moet worden van Nederland eigenlijk. Ik ben hier prettig en ik vind de natuur en de omgeving heel leuk. En mijn Nederland? Nou, dat komt beter. Er is een onrust in de wereld. Vooral Nederland. Ja, er is altijd wel wat op te zeggen, maar wat ik van de positieve kant bezien, toch? Dus we hebben eigenlijk gevraagd van, nou, hoe zie je de toekomst van zowel Nederland als Friesland? En bij Friesland zie je dat het deel wat positief is over Friesland, dus die het zonnig inziet, die zegt van, nou, het gaat de goede kant op met Friesland, is veel groter dan het deel wat het de slechte kant op vindt gaan. En bij Nederland is het juist andersom. Ik maak je me meer zorgen over het milieu als over mijn pensioen. Ja, als ik dan het parkje bij me shirt, dan leidt dat iedere keer weer stikvol mijn troep. Pensioen, ja, nou, ik denk daar nou wel meer over. Ja, wij zijn boer en ja, die worden aan alle kanten gepakt, dus. Ja. Dus de pensioen zit wat dichter bij jou? Ja. Ik ben meer bezig met het milieu en dan een beetje duurzaam en alles dan met mijn pensioen al. Dat is nog veel te veel van Ruud. Eigenlijk hebben we gevraagd van, nou, wat vinden jullie nou belangrijke thema's binnen Nederland? En wat je dan ziet is dat milieu, klimaat en energiekwestie staat op de tweede plaats. En dat is eigenlijk heel hoog, ook in vergelijking met Nederland.